was nog maar op de lagere school en ik kon net alle 24 letters van het alfabet en toen ging er een wereld voor mij open. En sindsdien heb ik niks anders gedaan dan alles wat los en vast zit lezen. En dat doe ik nog graag, zowel Nederlands, Fries, Duits, Engels. Oh, hier is dat. Waarom lees ik dat? Om je te verdiepen in de Noorse vraag, om meer over mensen kennen te leren, over visies, om je te verdiepen in over visies, omdat ik het spannend vind, omdat ik onbestemde vierten werd ik overigens nooit komen zoeken. En dat dat net zo is, jouwt het boek me ook de vrijheid om het echt te doen. Dus het jouwt me in alle opzichten vrijheid en avontuur. wij houden van lezen, omdat wij het keren dan iets waan en wij kunnen ons verliezen in het verhaal. Maar een hoop fantasie. Nou, omdat ik graag wil leren lezen. Ik lees omdat ik het ontspannen vind en vooral spannend vind ik heel erg leuk om te lezen. Oké. Ik vind lezen zo leuk en zo spannend. Omdat ik het zo ook best leuk vind. En dan vind ik best ook heel leuk. Als ik naar bed ga, lees ik zelf een boekje of mijn vader en mijn moeder. Wij vinden het gewoon hartstikke leuk om mooi Fries te lezen. Wij lezen omdat dat heel gezellig is met je kranige tijd. Wij lezen, omdat het zo leuk is. Ik vind de plaatjes in de boeken vinden wij hartstikke leuk. En wij lezen de verhaal. En van het verhaal leert ze heel zo Nederland. Ja, nou. Nou, omdat het pure ontspanning van me is. Ik ben al mijn gedachten lekker vlot. Nee. Ik lees al niet ontspannen en om dingen te vieren. Ons koffer is alles te weten.